Ik ga wat meer zonlicht aanbrengen. Bij de lichtpartijen vind ik nog iets te grauw. En dat doe ik alleen op de plekken waar zeg maar, het in zijn lijfje een beetje uitsteekt. Dus daar binnen de lichtval zoek ik ook nog weer naar verschillende tonen. Dus ik kies eerst de bolste plekken. En dat zit ongeveer hier allemaal. Hier ook. Daar heb ik een hele warme kleur voor gekozen. Met rood, cadmiumrood en citroengeel. En wit uiteraard. Dus daar ga ik eerst mee beginnen hoor. Als het lichtval ongeveer hier vandaan komt, dan zou je zeggen, zit hier ongeveer de hoogste bolling op die knie, op de been, dijbeen. Zo. En knietje. En de andere been zit het precies aan deze kant. Iets gaat rond zo, dus hier zit ongeveer de hoogste bolling. Nu pak ik een klein stukje mee. Piemeltje. En zo ga ik het hele figuur even bewerken. Een klein vlekje bij het voetje. Hier wat uit een stuk plekje zit nog een. Dan draai ik hem even op zijn kant. Dan kan ik hier makkelijker bij. En dan ga ik hierna een toontje donkerder mengen. Knokkels, zit net een licht vlekje. Dan draai ik hem even helemaal om, kan ik er makkelijk bij zijn gezichtje. De bolling van zijn wang. De bolling bij zijn oog. En die buitenste lijn die doe ik helemaal licht. Die valt het hoogste licht waarschijnlijk. Op zijn neusje zit ook een heel mooi lichtvlekje. Die pak ik ook even mee. Bababa. Eens kijken. Hier nog wat vlekjes. Nog ietsje verder. Eens kijken, nu ga ik hem ietsje verder. Dan kies ik even een iets donkerder toontje. Even kijken wat ik daar dan bij doe. Ik denk een klein beetje okergeel. Als je dat kan zien vanuit hier. Ik doe nooit gelijk de hele kleur erbij, want dan als je te veel hebt, dan heb je het probleem. Een beetje cadmiumrood. Het zijn maar hele kleine nuances. Als het goed is die nou wel ietsje donkerder. Kijk maar ja.
randjes mag je een beetje rafelen. Dat is niet erg. Zo. Nog steeds is het een hele warme toon. En wat eronder zit is redelijk groenig. Oh, ik schiet een beetje uit. Wat je ook hebt hier, ik maak gewoon gebruik van dat groen. Hier zal de borst weer een beetje boller worden, daar kan ik deze toon voor gebruiken. En hier doe ik gewoon het gladder door. Straks gaan we met blenden, zo mooi zo heet. Pak ik even weer een schone, droge kwast en dan ga ik alleen maar heel zachtjes de overgangen mooi maken. Dus nu zet je alle tonen en kleuren erop die je straks in elkaar gaat laten overlopen. Aan elkaar verbinden al die vlekken. Straks wil ik met de achtergrond ook nog even verder gaan, want ik zie nog niet naar me zien. Die vind ik niet zo sferisch. Want ik ben met de hele serie bezig en bij die andere heb ik daar meer in de grijze voor gekozen. En dat vind ik toch eigenlijk wel veel mooier. Waardoor je ook de huidtonen veel beter tot z'n recht komen. Als al die happy de peppy vrolijke kleurtjes die ik er nou in heb zitten. Niet zo'n succes. Oké. Dan wil je nog een stukje meepakken. Je zorgt iedere keer dat er genoeg verf in je kwast blijft zitten. Dus pak je steeds weer wat bij. Een stukje op zijn rand zo. Pak ik nog even mee. En je stelt je iedere keer voor, de vorm die je aan het schilderen bent, wat de vorm is waar je aan dat moment aan het schilderen bent. En met die vorm ga je ook een beetje mee met je kwast. Je beeld je het in hoe die vormen lopen. Ik denk dat het nu al veel zonniger sfeer geeft, als ik het zo even snel inschat. En nu gaan we het blenden. Dus ik ga deze kwast helemaal goed schoonmaken. Daar gebruik ik dit spul voor. Oil Paint Dilutant Brush Cleaner van Zest It. En ik vind zelf dat dat wat minder rommel is als bijvoorbeeld gewoon een terpentine. Waar je gewoon hartstikke high staat te worden als je dat de hele tijd staat in te snuiven. Dit is wat milieuvriendelijker. Nou, dan gaan we goed. Het moet echt goed droog zijn. Als er maar een klein beetje nog van dat spul aan zit, dan veeg je alleen maar die verf eraf. En dan vooral begin ik bij de randjes een beetje, dat het mooi overloopt. En tussendoor even ook weer schoonmaken. Oké, en daar ga je zo mee verder.